Dit item voor Doesburg TV is mede mogelijk gemaakt door autobedrijf Ronald in Dieren. Uw adres voor reparatie en onderhoud. Hoogwater in de IJssel tussen kerst en oud en nieuw. En ook in Doesburg kunnen we het merken alsof we aan een zee wonen. In de haven zijn ze erop berekend en levert het weinig problemen op. De beroemde vispassage is geheel onder water verdwenen. Maar ook het hoge grondwaterpeil levert problemen op, zoals in het Doesburgse arsenaal. De eeuwenoude waterput in de kelder loopt over door het grondwater en verspreidt zich in de kelder. Ook uit diverse naden en kieren sijpelt het water zich naar binnen. Hier in het arsenaal hoopt men van harte dat het waterschap Rijn en IJssel er snel in slaagt de grondwaterstand weer op normaal peil te kunnen krijgen. Dit item voor Doesburg TV is mede mogelijk gemaakt door autobedrijf Ronald in Dieren. Ook iets te vervoeren? Vraag naar onze scherpe huurprijzen.